Dan nu nog even naar een zangeres toe, want er is een zangeres uit België die we heel graag uitnodigen bij TV11 en die al jaren bekend is. Zangeres Mieke. We gingen bij haar thuis op bezoek. Al die jaren heb ik van jullie, van de pers, fotografen, journalisten, radio, tv-makers, altijd hele fijne dingen mogen krijgen. En ik had zoiets, ik wil een keer iets terug doen. En dat is vandaag wat we doen. We gaan lekker samen eten en een lekker glaasje drinken. Ik zou zeggen, geniet ervan. Mieke, wat is hier allemaal te doen? Vanavond nodigen we alle mensen die al die jaren, vanaf mijn 11e tot nu, ik ben nu ondertussen 60 geworden, hebben we uitgenodigd. Eigenlijk alle radio, tv-mensen, journalisten, fotografen, om een keer dankjewel te zeggen voor al die jaren die ik gekregen heb van hun. Want ik heb altijd en van jullie hele toffe dingen gekregen. En daarom heb ik hun allemaal uitgenodigd hier jullie op een barbecue. En we gaan het nieuwe album voorstellen. Ik wil je heel hartelijk feliciteren en ik ben heel blij dat ik hem heb mogen uitbrengen. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Lieve Jan, lieve Bo, dankjewel. Dankjewel. Ik ga straks nog meer vertellen, maar... Dankjewel, Ma. Dankjewel. Oh, schitterend. Mooi. We hadden een aantal hele mooie liedjes hadden we opgenomen. Wat ik echt... één voor één liedjes wat ik eigenlijk singles vond en eigenlijk pareltjes. Want er kwam altijd in me op zo van, ik vind eigenlijk pareltjes van nummers. En dan hebben we er nog een paar bij opgenomen. We hadden een idee om met Bandit 1 nummer te doen. Maar dan begonnen we aan een live sessie. Met de topmuzikanten hier in België, onder leiding van Steve Willaert. En zei, als we er eentje gaan doen, ja, dan kunnen we er eigenlijk beter een mooie sessie van maken. En dan doen we er 3. En dat is dus gebeurd. En die 3 staan dus ook op het nieuwe album. Eerste liefde, jij gaf me rozen van papier. Echte liefde, mijn liefste was je nu maar hier. Je hebt me ooit geschreven, ik wil enkel met jou leven. Liefste, ik droom elke nacht van jou. Wat mij bijzonder is opgevallen de laatste jaren is dat het steeds veel meer muzikale nummers zijn geworden. Vroeger was het meer stemming en nu is het eigenlijk meer inhoudelijk. Ja, maar dit wat ik nu doe, dat zou ik eigenlijk heel mijn leven altijd al gewild hebben. Maar Pierre Cardin heeft me geleid hè? En ik vond goed wat Pierre, dat vond ik oké. Wat ik met Pierre heb gedaan, dat vond ik, ja, hij zal het wel weten wat nodig is. Dus dat was perfect. Dan heb ik die periode gehad met Danny Christian, slagers. Vond ik heel leuk om te doen. En dan kwam er een moment, dan vond ik Céline Dion leuk en dan vond ik dat leuk. En dan wou ik dat ook wel in het Nederlands doen. En dan heb ik dat mogen doen en dan proef je daarvan. En dan weet je gewoon dat je dat eigenlijk wilt. Voor de mensen, denk ik, voor het grote publiek zal dat ongetwijfeld Een kind zonder moeder, Mijn beste vriendin zijn. Charlie Chaplin, Tijd van Kartner, Zaterdagavond. Dat zullen voor de mensen de hoogtepunten zijn, dat is jaren 70 en 80. Maar voor mij is het de hoogtepunt eigenlijk nu. Want wat ik nu doe, dat vind ik fantastisch om te doen. Een van de mooiste stemmen van België en omstreken en veel verder. Bandit. Als ik eenzaam ben, kom dan dicht bij mij. Kom dan dicht bij mij en verzacht mijn pijn. Als jij eenzaam bent, zal ik bij je zijn. Dan doorsta ik de storm en verzacht ik je pijn. Je weet, Mieke is begonnen bij Dureco in Nederland en daar zat ik bij. En ik ken haar als jong meisje. Eerst een plaat gemaakt met vader Abraham toen. Hè. Eigenlijk mag ik zo'n vraag niet stellen, maar wat zou je zeggen als ik zou zeggen, wat was het dieptepunt? Als dat er mocht zijn. Ik heb eigenlijk geen dieptepunt gehad. Ik heb heel bewust een periode ingebouwd na de dood van Hugo, waar ik heel weinig heb gewerkt. Hebben we een paar jaar bijna niks gedaan. En dan ben ik toch weer begonnen omdat iemand met een fantastisch voorstel kwam om de love songs van Dolly Parton te doen. Ja, en dat sprak me wel aan. En zo ben ik eigenlijk terug begonnen. Dus eigenlijk, als je bedoelt dieptepunt in de carrière, ik vind niet dat ik voel die niet, ik zie die niet.
Ik kan maar alleen zeggen, Mieke, we zijn trots op jou. Blijf zo doorgaan. Dankjewel, Tom. Dankjewel. Dankjewel, dankjewel.